De presentatie van Oebele Skokker begint met wat vertraging, want nog net elke nien van de media is onwijzig. Maar dan? Ik hoor de bel. En kan Cambuur het Nijs naar boeten brengen. We hebben de nieuwste ontwikkeling bij Cambuur is een voordeurbel. Dus dat jullie er even... zo blijven we elk jaar wat vernieuwen, hè? Algemeen directeur Gerard van der Belt had een goed zin. Hij is dan ook in zijn nopjes. Maar het binnenheljen van Oebele Skokker. De Maradona van de Woorden, wie de oude jaren een wiere revelage op de amateurvelden. En maakt het nou op zo'n 20-jarige leeftijd de oerstap naar het betellen voetbal. Ik ben blij dat ik deze kans dan heb op deze leeftijd. Het kan ook nog. Trainer Alfons Arts had Sajelien, toen nog in dienst bij Emmen, ook al eens een peteerhol met de technicus van Nijwanne. Een oergang naar Emmen ziet er net in, maar Arts is Skokker altijd een volgje bleun. Ja, natuurlijk ben je hem blijven volgen. Ik bedoel, vooral als je in deze regionen komt en de mensen toch veel praten over bepaalde amateurclubs. En daar regelmatig eens een kijkje gaat nemen. Ja, of te kijken of daar inderdaad jongens rondlopen die directe versterking voor ons kunnen zijn. En de Oebele heeft de laatste jaren wel bewezen dat hij in ieder geval op topklasseniveau dat hij een prima speler is. Trainer Henk de Jong had 4 jaar met Oebele Skokker werken bij Harkemasse Boys. Skokker maakte onder leiding van de Jong furoren op Harkema. Vooral de combinatie Schokker en Martijn Barto wie levensgevaarlijk. We treffen Henk de Jong op het wetter van Grauw. Ja, dat hadden we vanaf het begin dat de jongens toen hier bij Harkemasse Boys, had ik ze altijd in elk partijtje achter konden zetten. Dat week was heel vervelend. Op een gegeven moment kwam Sven Veld. Als Henk de Jong de oerstap maakt naar Cambuur om daar assistent te worden, gaat elke niende vanuit dat hij Oebele Skokker mooi nemen zal. Maar het rint oors. Martijn Barto en Mart Dijkstra volg je vol het paard naar Ljouwert, maar Skokker bjoot op de bosk. Nodig blikken dat daar de afspraken hoe maken binnen tussen Henk de Jong en Harkemasse Boys voorzitter Pieter Spinder. Ik hier de meeste met Henk over maximaal 2. En toen had hij de verkeers om Mart Dijkstra en Barto mooi te nemen en dus te wachten met Oebele Skokker. Nou, misschien gaan ze naar inzien zijn kwaliteiten naar. Dus dat weet ik niet. Maar 2 wil omhoog. Het is nog 4 in binnen hier, hè. Henk en 2 spelers. Dus een leuke club dat Cambuur. Bij Cambuur is de hereniging van Skokker en Martijn Barto. De 2 winnen een gouden combinatie bij Harkemasse Boys. Goed voor 10 doelpunten in de topklasse. En nu is de tandem weer bijeen waar. En dat zou mooi zijn dat we het op dit niveau ik samen zien leren kennen. En dat zou wel dat zou wel heel mooi zijn. Ja, kies het omschreeuwen, die klik die stond bij hem heeft. En ja, wij gingen dat van op de eerste training heen wij dat al. En dat het 4 jaar hierdoor en dat het alleen maar succes oplevert. Ja, dan kun je de vraag is af vanzelfs, kan dat hier echt, kan het een treetje heger, kan het ook in de Jupiler League? Ja, dat met blikken. Maar ik denk dat we beide wel de capaciteiten en de kwaliteiten hebben om dat te kennen. Alleen nog, ja, je gaat alles wel een paar stapjes hoger natuurlijk. Na het voortgaan van Bob Skepers en Charles Dissels maakt Oebele Skokker hem vooral jochtje op een positie onder de rechterkant. Daar waar we nog een vacature hebben voor iemand die heel veel dreiging in de diepte moet zorgen, zal Oebele meer de man van de momenten moeten zijn. En hij is 27, het is niet zo dat we hem halen om een jaar lang te rijpen. Hij moet er ook gewoon staan. En daar heb ik ook alle vertrouwen in. De eerste fisk is binnen, maar Cambuur is nog net klaar met winkelen. De club ziet het nog 4 versterkingen voordat het op 23 juni de tarrieding op het nieuwe seizoen weer uiteentzet.